De dwarren van Museum Oud Slot in Wergeer binnen het voor het laatst iepen. Bezoekers kunnen nog 1 keer in het monumentale pand met stielkamers om te zien hoe het mensen jertiets libben. Voor de eigenaars, Dolf en Trientje Dijkstra, beide 83 jaar, is het nou wel klaar. Ja, het wordt voor ons te volle om dit te onderhouden. Dat kunnen we net meer opbrengen. Je moet het begrijpen, het heeft een heel stuk van je leven innomen. En het komt heel raar omdat je ineens aan niks meer hoeft. De Dijkstra's kochten het gebouw in de jaren 80. Dat we door heel vertut is. Wat ons grote verdienste best is dat wij together van een puinhoop weer een monument maken gaan. En een monument dat het tot docht. Het is net een huisje, het is een heel gebouw. Het museum is haar een levenswerk worden. Er komen nu nog een aantal verkeerdagen voor alle goed in het museum. Takom maaitiet gaat het gebouw in de verkeer.